Beul ik u voor. Lieve mensen, broeden en zusters, fijn dat we hier jong weer bij elkaar wezen kunnen op deze witte tonsdag, een bijzondere dag. Wij binnen hier in het kerken met 4 mensen, Jan die is achter de camera, en Sophie en Simone binnen hier, en ikzelf, en wij binnen met hem verbonden thuis. En fijn dat wij dit vieren kunnen. Het thema is jong eindelijk vrij. Jezus en de leerlingen, die zijn bijeen voor de Paschamaaltijd. En de Joden vieren daarmee de bevrijding uit de slavernij uit Egypte. Ze eten het brood. Zo voedde God zijn volk in Egypte en in de woestijn. Ze drinken de wijn van de vreugde om de vrijheid. En Jezus zegt, zo geef ik mijn leven. Mijn lichaam en bloed als brood en wijn voor jullie vrijheid. En we willen nu eerst samen bidden en we mogen alles bij de Heer brengen. En daarom wil ik vragen of Simone en Sophie samen ook weer de schaal met de gebeden willen vasthouden. Gaan jullie dat samen doen? En dan willen we samen bidden. Dank u wel, God, dat wij hier samen mogen zijn. Verbonden met elkaar, met iedereen thuis. Met al uw mensen, kinderen in deze wereld. In het licht en in het donker, maar in liefde één. En zo bidden wij om uw nabijheid. Om het doordringen van uw liefde in de levens van mensen. In Jezus' naam. Amen. En wij luisteren nou naar een lied. Hij kwam bij ons heel gewoon. Hij
Wij luisteren nu naar het evangelie uit Marcus 14. Oer Jezus dit met zijn leerlingen bij elkaar binnen bij het Pascha-miel. En terwijl ze aten, nam hij een brood, sprak het zegengebed uit, brak het brood, deelde het uit en zei: neem hiervan, dit is mijn lichaam. En hij nam een beker, sprak het dankgebed uit en gaf hun de beker en allen dronken eruit. En hij zei tegen hen: dit is mijn bloed, het bloed van het verbond dat voor velen vergoten wordt. Ik verzeker jullie, ik zal niet meer van de vrucht van de wijnstok drinken, tot de dag komt dat ik er opnieuw van zal drinken in het koninkrijk van God. Dat is het evangelie. En dan worden wij uitnodigen om te delen, de beker, het breed. Misschien heb je hem thuis al, een beker klaarzetten en een stukje balen. En hoe is dan mooi dat nog dan? En Simone en Sophie zullen hier als ze de tafel klaarmaken. Ondertussen luisteren we naar een lied. En kunnen wij ons bewust worden wat het betekent dat wij het breed en de wien, de beker ontvangen uit de hand van de Heer.
En hier zijn we bij elkaar rond de tafel van de Heer. Zijn liefde zou tot het uiterste gaan. En zo nodigt Hij ons in zijn goedheid. En mogen wij delen van het brood en de beker. Laten wij danken. Dank u wel, God, dat wij altijd opnieuw bij u mogen komen. En dat uw trouw en goedheid oneindig groot zijn. En dat wij bij u mogen schuilen. Dat wij uit uw bron mogen drinken. Uit uw liefde leven, nu en alle dagen. En dat u ons thuis brengt in uw huis. Amen. Wij loven God met alles wat in ons is. Met broeders en zusters in deze hele wereld van alle tijden. En wij gedenken onze Heer Jezus Christus, die in de nacht toen hij werd overgeleverd, het brood nam en hij sprak de dankzegging uit en hij brak het brood en hij deelde het uit en hij zei: dit is mijn lichaam voor jullie. Doe dit om mij te gedenken. En zo nam hij na de maaltijd ook de beker en hij zei: deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Doe dit elke keer als je hieruit drinkt om mij te gedenken. En op deze bijzondere avond gedenken wij samen Christus onze Heer. Zijn leven gedenken wij. Zijn sterven verkondigen wij. En zijn opstanding belijden wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. En wij bidden om Gods Heilige Geest. Geest van God, vul onze harten. Vernieuw ons door uw liefde. Genees wat gebroken is. En laat ons voluit leven als kinderen van u. In vreugde, in liefde en in vertrouwen. En met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. En dan mogen wij elkaar nu groeten, zoals de opgestane Heer zijn vrienden begroeten met vrede. De vrede van Christus zij met u. En wij willen hier ons ook verzamelen rond de tafel en elkaar de vrede wensen. De vrede van Christus voor jullie. Het brood dat wij breken is gemeenschap met het lichaam van Christus. Neem, eet, gedenk en geloof dat het lichaam van onze Heer Jezus Christus gegeven is tot een volkomen verzoening van
al onze zonden, van alles wat gebroken is. De beker van de dankzegging die wij dankzeggend zegenen, is gemeenschap met het bloed van Christus. Neem die, drink er allemaal uit. Gedenk en geloof dat het kostbaar bloed van onze Heer Jezus Christus vergoten is tot een volkomen verzoening van al onze zonden. Wij willen samen danken. Dank u wel, God, dat wij zo mogen delen in uw liefde, in uw gemeenschap, verbonden in uw bloed. Zegen zo ons allen, waar wij ook zijn, dat wij gevuld mogen zijn met uw goede geest. Amen. Lieve mensen, zo mogen wij verder gaan, elk op ons eigen plekje. En we mogen vertrouwen dat wij met elkaar verbonden binnen in ons Heer Jezus Christus. En dat Hij ons beethoudt. Zo gaan wij met de zegen. De genade van ons Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij me alleer. Amen. Wij luisteren als laatste naar een lied. Jezus leven van mijn leven.